Borsten. Wat weet ik over borsten? Ehm, Borsten zijn groot of soms klein, maar altijd aangenaam. En warm en romig soms. En borsten zijn rond ook wel, soms ook niet. Maar al bij al, borsten zijn tof. Ik ben wel te vinden voor borsten. Of zoals mensen zeggen, een tettenzot. En hoe zit het met melk? Melk? Nee, daar houdt het op. Ah nee, daar begint het juist. De belangrijkste functie van borsten, het maken van melk, toch? En daar weten wij hier bij Boobs & Burbs alles van. Wij zijn hier daarom ook echte tettenzotten. Hoe mooi is het, een vrouw die melk maakt voor haar kind nadat ze het 9 maanden gedragen heeft. Dat vinden wij hier superbelangrijk. En daarom zoeken wij een gepassioneerde, gepensioneerde die bij ons stage wilt komen doen. Je beschikt over ervaring in zaken borstvoeding. Je bent fit en monter om in de winkel te staan. Je hebt veel empathie voor de zwangere en pasbevallen vrouw. Je hebt gevoel voor stijl en mode en bakken geduld om met alle hormonen om te gaan. Wij zoeken jou, de gepensioneerde tettenzot. Gaan we dat vinden? Ja, we gaan dat vinden, hè? We gaan dat vinden.